Dash out. Je bent de doelwit. We have been marked. Oh, ik heb gelijk. Capture party incoming. Uh-oh. One bliss bullet. Kijk uit. We gaan met bliss bullet op ons schieten. Volgens mij is er serieus wel geen ontkomen aan eigenlijk. Waar aan? Die bliss bullets. Dus dan krijgen we dadelijk weer zo'n cutscene. Weer zo'n cutscene. We hebben er nog eentje nodig, Oh, ja, ik ben geraakt. Nog zo'n bliss bullet. Ik ga oud. Ik ben ook geraakt. Ik voel me niet zo goed. Ik ook niet. Alles was een beetje water. Oh, daar ga ik. Oh. Oh. That is not the will of the Father. Take them to John. He's ready to hear their confession. Yay! We gaan naar Johnny toe. Hey, Johnny! Johnny Beton. Oh. Even deur dicht, jongen. Oh, heeft er zin in. My were the first ones to teach me about the power of yes. Yes. One night they took me into the kitchen and they threw me on the ground, and I experienced pain after pain after pain after pain. En moet met zoveel geweld vat. And when I didn't think I could take any more, I did. Oh, krijg je een tattoo. Something broke free inside. I wasn't scared, I was clear. I looked up at them. I started to laugh. Ik hoop zo op zijn... Wat hoop jij van tatoeage? Ik ben al. Jij? Zo'n Chinees steekwoord eigenlijk iets heel, waarvan ik wil dat iets heel moois zegt. Zoals je kunt het of chaka of whatever. Chaka. En eigenlijk stiekem staat er lumpia of zo. You get fucked. It was Joseph. Who showed me just how selfish I was being. Always receiving, always taking. The best gift isn't the one you get. No. It's the one you give. We worden gewassen. Giving takes courage. Courage to own your sin. To etch it onto your flesh and carry its burden. And when you have endured, when you have truly begun to atone, to cut it out like a cancer and display it for all to see. Gezellig. Ja. My God. Heeft er zin in? Hij heeft nog net geen boner. I'm going to teach you courage. Uh-oh, wat gaan we doen? Teach you how to say yes. Ja. So you can confront your weaknesses, confront your sins. You will swim across an ocean of pain and emerge free. Is dat niet nog een liedje? Can you truly begin to atone? Nee. Just say yes. Oh, vals. Which one? Moet ik enter drukken of moet ik gewoon even niks doen? Voor ik denk niks doen. Ik heb Nee, niks niks in doen. beeld. Is lesson number 1. Ja. Someone's got to choose. Doe haar maar. Fuck's sake, we'll start with you. Nee, haar.
You won't regret this. Oh ja. Promise. Nou. Now, before we begin, I think it's only proper that Deputy Hudson goes back to her room. Confessions are supposed to be private, after all. Yes. Yes. Wow, kan een glitch. Hij stond bij mij weer even rechts van mijn Here to van mijn take your beeld. life. I'm here to give it to you. I'm going to open you. Pour your worst fears inside. And as you choke, your sin Nee, of ja, nee, ja. only then will you truly understand the power of Of yes. the dark side. Ja. I am your father. Maar steeds meteen plotseling los. Nou. Oh, toch niet. Dus. Wat wil jij dit nu doen? Ja, ik denk het wel. Ja, ben ik het doen. Ik Hangen hoef wij, niet maar rechtdoor te gaan. hangen wij aan elkaar vast of zo? Weet ik niet. Want bij Nee. mij is het ook aan het gebeuren. Wee! Oké, er is iets fucked up aan de hand. Ik denk dat we nu... Ik gok dat we nu weer individueel zijn. Ben ik het of ben jij het? Oké. Oké, nu zijn we weer apart. Oké. Hier. Oké, hierheen. Hallo. Hallo. Oh, oep. And I want to thank John for purging me of my sins. Jong, dus je staat in de weg. Sins have gotten in the way of me. Jong, hop tegen je ass, hop tegen je ass. Giving me the That's your responsibility ass. to protect these sinners who don't understand us yet. Bam, van de bakkes. Ik heb een handgun. Oh nee. Nee. Ja, echt? Nee. Jong, Pas op. hey! Die heeft wel een handgun. Heb je ook een gun? Ik heb allemaal twee kogels. Rechts, rechts. Ja. Er staat eentje. Ik pak een headshot. Tien gun. Wat? Ik heb nog maar één kogel. Heb jij nog iets van kogels? Ik heb kogels, denk ik, ja. Je moet er door deze deur. Kan ik jou munitie geven? Nee. Jong, jong! Je wordt gewoon een bloedspetter, hè? Oh, twee links. Tweelings. I hate that we have to use brute. Twee tweelings of één tweeling? I don't want to hurt him. Twee poppetjes links. Ja, hier is de wapen. Kom maar. Oh, oh, oh. Oh, ik ben dood, ik ben dood, ik ben dood, ik ben dood. Je doet? Nee. Oh zo. Oké, ik moet hier naar links. Kom je? Ja, ik ben even kijken of hier meer wapens zijn. Oh, je kunt hier ook nog zijn. Oh, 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 Waar oh. ben je? Hier. Maar daar komen mensen op ons af. Denk ik. Laten we gewoon Waar hier ben gaan. je? Hier achter je. Ja, ja, ik weet, ik had het gezien. Find what. Zijn we hier weer? We moeten daar dat ding door. Hier rechts. Oh. Je moet hier naar rechts. Ja. Oh. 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 Oh.
Hey Sean, ben je toen, man? Hey, Shonu! Hier met een beetje! I know your sin. En wat is het dan? It drives your every thought, every action. Your sin is wrath. Wrath. So, I'll indulge you. No, Become wrath. Let it wat fill lief van je. consume your Wat een soul, schatje. because in the end, you'll still be empty. Ja, And I'll be waiting right here. oké. We both will. Oké. Doei. Daar kom. Trekken, trekken. Uh-oh. We are far. Naar boven, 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 naar boven. Give them all the wrath they can handle, brothers. Say yes. I will give my life in the name of the Father. Oh, ik ben dood. Ik lig op de trap. Al dikketje dap. Talalala. Ik ben ook dood. Fuck. Ben je dood of Nee, nog niet. Let them feast on their sin. Oh jong, Let die them kabels. choke on it. Er ligt een shotgun hier op de trap. Oh. Waar? Oh, ik heb hem vast. Kan ik je ook geven? In your Nee. sin, Maar laat maar gaan, ik heb toch nog you will see how maar 6 futile bullets. your efforts are. Ik ga dood, ik ga dood, ik ga dood. Ik ben allebei dood, dat is de bedoeling. Kom maar naar boven, kom maar naar boven, kom maar naar boven. The doors are closing, deputy. Wij maar. Chance to leave. We zijn al buiten. Oeh, wat een licht. Your sin consumes you. Blind to Help. all the harm you inflict. It allows you. Oh, Ik ben bijna ben dood. Ik ook. ik ben dood. Kut, ik ook. Ah, ik hoop niet dat we het hele stuk weer opnieuw moeten doen. Er kwamen er 2 van rechts aangerend. Die moeten Ja. we eerst even doden. We hebben nu toch alweer beginnen. Ja, Ah. we moeten even beginnen. Give them all the wrath they can handle, brothers. Say yes. Ja. I will give my life in the name of the Father. Ga naar boven. Ja, ik ben er gewoon. Kom maar. Wacht, heel even. Laat mij maar eerst. On their sin, let them choke on it. Bathe in your sin, so that you may see how futile your efforts are. Ik ga eerst. Wacht even. Your sin consumes you, blinds you to all the harm Kijk uit, achter je. it allows you to dispense of human life so easily. Oké, ik heb alleen nog maar... So much as a second thought to killing. Angels ain't gonna let up on you. Drive the sinner from this place. Let them run. Let them hide. Oké, ik ben bijna dood. Where they Shit, go. shit. God will guide us to them. Waar ben je? Ik ben naar, gewoon naar buiten aan het rennen. See? That is the power of Was ik dat? Oh, er worden gewoon rechtstreeks waar we zijn gespawned, die handelen. Die motherfuckers. Kut, er komen er ding daaronder. nothing more you Wat can hè? do here than Er komen er vanaf de for you when you're good. helikopter. Oh, ik ben dood. Op het dak lig ik. Ik heb echt niks van... Nee, ik heb niks. Ik moet dit overleven. Ik moet dit overleven. Because if you don't, if you stay here, I will bleed your little princess. Er rent iemand nu naar boven toe. Bij mij, op het dak. Nou, kom maar. Dank je. Alsjeblieft. We moeten ons gaan verstoppen voor de helikopter. Als we gewoon wegrennen, Bas, dan zijn we klaar. Ja, echt? Ja. Oké. Hier ligt een EBO-koffer. Oh, niks gezegd. Kom maar gewoon, kom maar gewoon.
Kom, naar onder. Ja. Hier. Als wij gewoon onze sniper... Kom, gewoon naar beneden rennen. Ja, weet ik. Als wij onze sniper nu gewoon hadden, dan waren we al lang klaar. Ik heb nog 7 shotgun kogels. Ik heb En helemaal nog niks 30. meer. 33 andere kogels. Yay! Hey, holy shit man.